Ik wil checken van Rolf. Wacht eens lang. Achtung, Akkuspannung zu niedrig. Achtung, Akkuspannung zu niedrig. Achtung, Akkuspannung zu niedrig.
vast en de stuur is een Tamiya besturing. Er zit zo'n armpje met de heveltjes en dan zit hier de wiel. Ja. Dat is allemaal speling. Oh, zo, oké. Nou, we hebben de stuuras van de servohevel rechts zitten in de fusée. Er zijn stuurpartien, er zijn stuurvolle velden. Ja. Je kan de speling ook wel meer kwijt. Ja, en ik kan strakker sturen. Oké. Maar dat is zo'n ding voor bijna de ja. Ja. Het is dan de eerste serie. Deze is dan voor de 10 jaar, maar die was al. Kun je zien hoe we doen het op en dan gaan we oorlopen zuigen. Ja, ja. Ik heb de hele tijd gehad. Ja, die staan er wel, maar die dingen zijn voor Die trechter. ja. Maar het transportlijntje draait wel, dus dat gaat niet helemaal. Nou, het zit. Hij is kool weer. Oh zo, ja, hij is te druk bezig met zijn kraan. Hij schept maar door en hij schept maar door. Binnenkomt in Spanje. Ja? Die heeft die gevolgd. Oké. Die komt van klaarwater. Dus alle vier als je aangerend. Oh, daar heb ik net ook naast staan. En aan de ene kant stuuras afgedreven voor 150 worden. En aan de andere kant voor 143. Allebei die. Ja, dat vind ik zo raar.